Yo, mijn naam is Diogo en jij kijkt naar Footwork Foundation. De eerste move die we gaan behandelen is de one step. Jullie kennen hem misschien ook wel als een helikopter. Voordat we gaan beginnen is het natuurlijk wel belangrijk dat je weet hoe je goed in je voetenwerk moet staan. Dus zorg dat je op je tenen staat, knieën naar voren en dat je je rug recht hebt en dat je gewoon stevig staat. Je kan oefenen met je handen op de grond aan het begin, maar uiteindelijk wil je wel gewoon zo kunnen chillen. Dus wat we gaan doen, kies één hand uit, die zet je achter je. Vervolgens strek je je andere been. Dan ga je met je been zwaaien en haken, zodat je hier bent. Dus nog een keer, hand achter je, voet uitstrekken en haken. Ja? Daarna, als je dat hebt gedaan, ga je nog een keer doen. Hier zet je je handen voor je en je springt eroverheen. Dus nog een keer van achter. Goed. Haken. En dit. Deze move moet je natuurlijk twee kanten op kunnen. Ja, als je net deze kant hebt gedaan, ga je hem op de andere kant op proberen. Andere hand, andere been en eroverheen. We hebben net de helikopter of de one step naar voren gehad. Deze moet je beide kanten op kunnen. Maar je kan ook de helikopter naar achter doen. En die doe je zo. Voet strekken, hand achter je. Wat je nu gaat doen, is in plaats van je been naar voren zwaaien, ga je die naar achter zwaaien. Zet je handen voor je en je springt eroverheen. Dus nog een keer. Been uitstrekken, handen voor je en eroverheen springen. Ja? Dus hier zo. Been strekken, handen voor je, eroverheen. Mocht je dat moeilijk vinden, dan heb ik hier een kleine tussenstap voor je, zodat je hem iets rustiger kan oefenen. Misschien dat je dan zo beter begrijpt. Hier, been strekken, knie op de grond, voet eroverheen en zet je andere been door. Dit is een tussenstap en dit is niet hoe de helikopter achter moet, maar zo kan je hem wel leren. Deze moet je ook natuurlijk twee kanten op kunnen. Andere been, handen voor je. Ja. Dit is hoe je hem uiteindelijk wilt hebben. Mocht je deze goed genoeg kunnen, naar voren, dan wil ik dat je deze gaat proberen te combineren met wat freezes. Ja? Ik laat jullie nu 3 verschillende freezes zien die je makkelijk na deze combo kan zetten. De reden waarom je de helikopter naar deze freezes goed moet kunnen, is zodat je later makkelijk power moves erachteraan kan plakken. Ga deze moves thuis trainen, niet te snel opgeven, blijf doorzetten en stay tuned voor de volgende video's van Footwork Foundation. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer.